Lieve Ilse, en zoals je weet zijn de Lindo-parketvloeren bijzonder veelzijdig en is er heel wat mogelijk. En dat blijkt maar weer eens vandaag. Ik ben namelijk te gast in een woning waar een warm Frans eikenparket prachtig tot zijn recht komt in een fitnessruimte op zolder. En de eigenaar koos voor de 15 Classic 189 Relief Brut, een meerlage parket van Lindo. Zijn warme uiterlijk verkreeg dit parket als de andere reliefvloeren van Lindo door hem te zandstralen. En dat procedé brengt de tekening van de nerf in het hout naar boven. Het zorgt er bovendien voor dat de overgang tussen verschillende vloerdelen bijna volledig verdwijnt, zodat de verschillende planken zo goed als naadloos in elkaar overvloeien. Het resultaat is steenvast, ja, buitengewoon en uniek. Een stevige vloer dus, ook door zijn opbouw. Reliefvloeren zijn wat men ook wel eens gestabiliseerd parket noemt. Dat zijn houten vloeren samengesteld uit meerdere lagen die onder hoge druk met elkaar verlijnd zijn. Kijk, er is met twee lagen gewerkt. Een massief Frans eiken toplaag van 4 mm en een multiplex drager van 11 mm. Nu, voor de reliefvloeren werd gekozen voor hout met een karaktervolle, rustieke look zoals je kan zien. De lichte, natuurlijke kleurschakeringen in het hout maken deze parketvloer gracieus en knopen vormen het karakter van deze vloer. Het hout rond de knoop is namelijk iets harder dan in andere delen van de plank, waardoor de structuur na het zandstralen daar iets minder uitgesproken is. En het is die natuurlijke eigenschap van eik die het markante relief veroorzaakt dat zo typisch is voor deze vloeren. Ook alle afmetingen, afwerkingsmogelijkheden en technische aspecten kan je in detail terugvinden op onze website. Je vindt er bovendien alle accessoires die bij je vloer passen, zoals deze trapneus die je nu ziet, die door Lindo speciaal op maat werd aangepast aan het reliefparket. Het is dat soort aandacht voor detail die je interieur laat stralen. Ik hoop dat dit filmpje geholpen heeft bij de keuze van jouw parket. Geniet van je Lindo vloer.